Ik ben Pieter Nortier, dus ik zit in de paardenmelkerij. Welkom dus. Jullie hebben de vulletjes gezien? Ja? Ze waren lief, hè? En dat nog maar drie maanden oud. Ik bedoel maar 3 maanden en een half. Eentje van 5 weken. Dus dat is jong. En al die energie die je daar zien groeien hebt, want ze zijn groot, hè? Die worden allemaal even groot geboren, ze zijn 65 kilo. Maar als je ziet hoe snel dat groeit, komt allemaal uit de moedermelk. Dus, die vulletjes komen bij de mama en die mama die heeft stuwing. Ik zal niet naar de vrouwen persoonlijk kijken, maar mama's weten dat dus het babytje geboren wordt en er is stuwing door moederliefde. Die stuwing die produceert de melk. Goed, dus we hebben nu een passende lichtverteerbare melk die we rauw kunnen consumeren. Wat doet dat nu? Weerstandverhoging. Dus tot welke categorie behoort dat? De schijf van 5. En een gezonde voeding is altijd positief. Dus paardenmelk is perfecte voeding. Wij maken van de paardenmelk ook een ijsje. Wij maken van de paardenmelk een pannenkoek. Het komt erop neer, het paard heeft dus zijn vulletje nodig. En de lactatie van een paard duurt 6 maanden. Dus een paard geeft na het krijgen van een vulletje 6 maanden melk. De eerste maand is alle melk voor het vulletje. En na een maand beginnen wij met de paardenmelkerij. Maar het vulletje blijft bij de moeder. Dus wij moeten het vulletje scheiden van de moeder om die dag melk te hebben. Na 4 uur hebben we genoeg vraag van... Mag ik ook, Slokkie? Eraan ruiken doe je niks, maar je mag zelf reactie geven. Ik lust geen melk, maar dat kan. Het is wat zoet. Koemelk, prima voedingsproduct, erg economisch. Paardenmelk, niet des Hollands, oftewel je kunt er geen euro aan verdienen als je het produceert. Maar het is wel heel gezond. Maar ja, wie interesseert dat? Gelukkig dat jullie hier zijn, dus ik kan mijn verhaal vertellen. Paardenmelk is eigenlijk des werelds. Er staat al 3000 jaar en meer beschreven wat paardenmelk doet. Alexander de Grote, zijn leger, was een paardenleger.